...gekleed worden binnen een periode van 30 dagen. Wel, er is één enkele uitzondering en laat nu net Philadelphia in aanmerking komen voor die uitzondering. Het is namelijk zo dat als je als ploeg onder de salary cap zit, 10 punten, 11 rebounds, afgelopen vrijdag was dat. En Philadelphia won 4 van zijn laatste 7 wedstrijden en meer dan... Een 3 op 9 voor de Lakers, een 0 op 6 voor Philadelphia en ook nog steeds geen punten. Nog voor O'Neal, nog voor Rice, nu dan wel voor Rice. En net missen we die score van Eric Snow, nu die erbij van George Lynch. En het lijkt erop dat de wedstrijd eindelijk is begonnen voor Philadelphia en nu ook. Rice, Glenn Rice boven Lynch. En zoals gezegd, Rice, O'Neal, Rice voor 3 dan maar. Glenn Rice, kijk eens hier. 7e problemen zijn. Met de klank, met de klanklijn van Philadelphia naar Sint-Stevens-Woluwe. Er wordt zo snel mogelijk iets aan gedaan. Er wordt ook iets aan gedaan door O'Neal. De negatieve trend die al een paar dagen bezig is. 91-89 werden daar op 1.40 van de rust weer langzij. 39-39. Rice, tijd lang niet meer gezien, tot nu dan. Tweede driepunter voor hem. Kukoc, die zich constant gaat opposten tegen Rice, maar al een paar keer is afgetroefd hoor. Rice, en ook aan de andere kant wordt afgetroefd. Kijk eens hier, de matchup tussen. Jawel. Naar de normen van Glenn Rice. Bepaalt geen meesterverdediger in zijn loopbaan. Maar nu wel 3 punters aan de lopende band. Zijn 3e van de wedstrijd. Zoals gezegd, zijn 14e punt. En daartegenover 5 punten voor Tony Kukoc. Zal die tik in de onderbuik zijn geweest. Ja, schitterende paas van Kobe. Misschien nog veel meer voor Allen Iverson. Met zijn 30-35 schoten per wedstrijd, die zal hij niet te snel meer krijgen, denk ik. Glenn Rice. 17 voor Rice, 16 voor Iverson. Vooral ook omdat niemand echt staat te trappelen om de Lakers nog een paar jaar geleden. Kopen wat er te kopen is. En zo voorkomen dat de anderen ook iets kopen. Robert Horry. Ja. De enige aanvallende rebound voor de Lakers. Kobe. Green. Rice. O'Neal. Nu dan. Dat is... Nu dan. Een beetje onsterfelijk in Philadelphia. Of toch weer Iverson. Allen Iverson. Blockshot.